Vrienden, ik ben nu al een dagen ben ik al in de war. Dagen loop ik al in mijn hoofd met die wedstrijd tussen FC Emmen en NAC. Oftewel, NAC. En ik kan gewoon geen keuze maken. Ik kan gewoon niet kiezen tussen Emmen of NAC. Beide clubs zijn me gewoon even lief. Ja. Het is niet zo dat ik denk, oh, laat Emmen dat maar winnen. Ik vind, luister, ik ben ooit een keer naar Emmen gereden. En dat is veel verder dan je denkt, Emmen. Dat is niet om de hoek. Emmen is gewoon een rot en draaien. En dan kom je daar helemaal. En dan kom je bij die Oude Meerdijk. En ja, dan hou je gelijk al van FC Emmen. Dat kan gewoon niet anders. En bij NAC heb ik hetzelfde. Dan kom je bij het stadion en je ziet die mensen. Maar ik ken ook die mensen allemaal. Ik ken de trainer van NAC. Ik ken Maurice Stijn, die ken ik goed. Ja, die heb ik vaak gesproken bij ADO, noem maar op, waar hij allemaal gewerkt heeft. Ik app met hem, ik spreek met hem, ik ken hem gewoon. Dus ik gun hem ook het succes. En wat dacht je van Lex Immers? Ken ik ook heel goed. Veel filmpjes mee opgenomen. Dus die gun ik het ook dat hij naar de Eredivisie gaat. Maar wat denk je van Dick Lukien? Die gun ik het ook geweldig. Want dat vind ik ook een leuke gozer. En wat denk je van Michael de Leeuw? Ja, die ken ik ook goed. En die gun ik het ook van harte. Dus ik loop de hele tijd maar zus of zo. En dan denk ik alleen maar, voor wie moet ik zijn? Voor Emmen? Voor NAC? Goeie God! En ik word daar gewoon doodmoe van. Vrienden, let op. Hier. Kijk. Ja. Dit is maar om aan te geven hoe erg het is. Kijk. Hier. Daar sta ik dan. Met mijn sjaal van de FC Emmen. Nou. Hier. En let nou op wat er nou gaat gebeuren. Dat is om aan te geven hoe groot de verwarring in mijn hoofd is. De wereld zal toch niet vergaan zolang de liefde blijft bestaan. Ja, de liefde voor ons eigen NAC. Wat is het fijn om hier te leven waar de mensen alles geven. En een avondje voor NAC, dat telt voor twee. Ja. En Breda, ik hou van jou. En dan ga zo maar door. Ja, daar sta ik dan. Ja, met mij en mijn sjaal. En dan sta ik een nachtlied te zingen. Terwijl ik zou eigenlijk gewoon iets voor FC Emmen moeten zingen. Zo van, wij zijn FC Emmen. Uit het mooie Drentse land. We zullen blijven strijden. Niemand die ons lopen kan. Dat is hem. Ja, ja. En dan had ik dan weer met een NAC-sjaal omgedaan. Ja. Ja, zo zit het. Het is, beste mensen, volkomen verwarring.